Nou, ik ben een Twentenaar, dus we zeggen altijd poezen. Fort met een pruddel. Dat, weet je, het klinkt een beetje heel simpel, maar ook dat hoort erbij. We hebben corona gehad en er is niks gebeurd op de sterrenwacht. En vandaag, in het mooie oktober, hebben we gedeeltelijke zonsverduistering. En wat er daar gebeurt, is eigenlijk heel erg eenvoudig. De maan die gaat voor de zon langs. En ik kan je dat laten zien. Kijk, stel eens voor, dit is de maan en dat is de zon. En de maan staat alleen veel dichterbij natuurlijk. De zon staat veel verder weg. En het is zo dat de zon ook veel groter is dan de maan. Alleen, van de aarde gezien, lijken de maan en de zon even groot. En als de maan er dan precies voor langs gaat, dan krijg je een totale zonsverduistering. Dat is vandaag niet aan de hand. De maan gaat er maar een stukje langs. Dus dan krijg je een gedeeltelijke zonsverduistering. Ja, ik geloof de laatste is ook alweer 5 jaar geleden of zo. En toen was het ook in oktober. En toen was het ook slecht weer. Dus ja, dit zijn wel de hoogtepunten van sterrenkunde eigenlijk wel. En je hebt natuurlijk de jaarlijkse sterrenregens. En je hebt maansverduisteringen. Maar zonsverduisteringen is toch wel heel bijzonder, ja. Eenmaal uit mijn blote hoofd weet ik niet. Ik weet wel dat er over een jaar of 6 een totale zonsverduistering te zien is in Spanje. Dat is wel heel erg bijzonder. Schrijf het in je agenda alvast. En die is hier ook gedeeltelijk voor 88%. Dus het duurt nog een paar jaar. Nou ja, ons programma bestaat altijd uit 3 onderdelen. Dat doen we vandaag ook weer. We hebben een geweldig mooi planetarium. Dat is een grote koepel, 5 meter doorsnede. Daar wordt de sterrenhemel in geprojecteerd aan de binnenkant. En we hebben natuurlijk onze grote astrozaal waar we allerlei presentaties kunnen doen. Dus vandaag gaat het over de zon. We hebben corona ook aangepakt om de toko te verbouwen, zoals ik dat altijd zeg. Mijn prachtige sterrenwacht die hier al 30 jaar staat. En we hebben de hele benedenverdieping hebben we aangepakt. En een nieuwe tentoonstelling gebouwd met interactieve games over de zon. En er komt ook nog een nieuwe interactieve expositie. Gaat over ruimtevaart. We hopen die volgend jaar in de zomer af te hebben.